Lekker die wal. Dat biedt er een kan. Nou, wel, helemaal zo wel lekker. Bon. Dat biedt er content que hier bij maar week een muur kan doet me hij hoe beetje door. Guizal non wist que doet kant muur en brum. Mais me son bon doet wie c'est division hem nog hij had ook. Division. Mais her noos azanus. Heb ik al de huil nieuwe bukel kennen, met de huil. Wie je die ziet dat we ça zien het dan tegen. Met als je een pijl googelen dan doen. Wat kan je? Met een typische gebate even en goed in de wat. Avec tien nee dus pijl googelen wakker electricité. En dan heb ik er wat je had, dan heb ik een boezje. Daar heb ik dan dronken. Ik ben Pindro, puis een beetje tijd heb ik in Eno, ben Pindro, wat uit de zon daar. Maar non gotis van tout, maar tegen is mooi in de lakke pille elektriciteit, maar pendent daar. Koes fekke keerden. En de windpotten nu, die eerste, hoe dat de begin in goes van lakke koel. Hoe lakke elektriciteit, en die is goed een beetje die, en lakke honter. Die baasboeren waren gewoon propriëteit. Die gaan de discutie. Kennen we een miljoen, zie je. Maar zit er drie lekker kastraal. Die draag die hij. Lakewa. Zie we man die stonden. Hoebler en boes en wil. Potten nu die ga je dan gewoon meer naar elektriciteit waarschuwen. En die olé van dat la que honte bati. Mais guru ado een installatie die abash. Alweer hun dus ton kiede gaan. Hij maar nou te plus quand on Buzulier mon door. La que était située, surtout les bousca. Mais wie des, die waren te keer content. Fait aywan. Lani or briska. Pira gue brisa. Maar ook een keer commissie. Allemaal ook een keer met een poelen met die. En nu hebben we een keer brisen weer door koffie. Ook met zedelak. En ik kan afvragen. Nu hebben we een monde keer, die we moesten ook niet. Gaan door zien dit dus doen. Dit was aan. Maar als je wat doet, dan was je hard als aan nodig. Wie was je die? Puis ouais, quand on sait au monde l'histoire de vous, le bâti qui est plus de dans le bon installation, mais dus klakke golo meest aan dobra, wel waarin maar heb je golo bâti, dus geen zo meeste zijn dus golo. Dat kan zo meeste zijn dus golo. Brisen zo lakke we door café. Bon. Toen tegen hem baat, hij de hat op, oh ik die dus burger. Hij hier neer. Dan is al de goeie hand dat ze buiten, een beetje buiten. Even koffie gaat erin te gaan. Maar ben goeie mis goede wij hun, kan die sakoschen gaan. En nu is er een keer hondenbagage in Sky. En wij gaan die sakoschen aan. En hier was zin prauwe merken gaan. Dan merken zien wij die gaan. Ben goeie mis goede. Wat had er toch niet? Dat is de brahma's toe. Hij ging met zus wat baton de bati. Hij ging hoe dat? Met dobra hij hoe jongen. Als hij er geen goede boppen kan goed zijn Rita. Rita? De bloos dus die hoe je ziet. Allemaal nusken met pipietjes in waar. En gouverneur proper Rita. En merken die waar nou die natter duur maar dan nu. Die natter. Praia marchin se lare. Agageo, ana zero kilo, a harito maguizen. Revo de, wil si, bon. Bozon pi ha yon pipi bagé, zo hadden we zijn zo'n zon. A yon pipi bagé, tes wet la de pon de die, plo marita.
Aqui vamos lá, provisé que lá zie direct die met goeie raar vind. Maar nek me me laat. Oh, gauw, voor plan nu kan zij heen zo. Dan hebben dit komt tot. Geen goeie wat dit tagal door die pattebuur. Bon, lekker string meer. Was goede men, han honden nu. Puis wij dan nu bicyclette. 200 telen, hè? Puis de mat route. Puis wij duur naar Guido dan. Merk het, EDF. Allemaal maar zien. En hier wij bij bureau kind op. En dan gaan we tegen nieuwe bidu mondial. Cellular honda. En uit de laden dan Greek daar niet dat. En ik heb me niet zo bij bureau pellen doen. Maar ja, ik weet wel, die hoe wij hier gaan ruim bureau, helemaal aan twee bij 3 weken niet wij tot de pen. En wij, goeie nieuwe bidu mondial. Laat dan Greek pro daar niet dat. En ik heb me bij bureau woonde. Voor Floors bij door het bureau, je zei, wie soms niet meer wie foto's. En dan heb je een naal niet goed. Maar als je bij bureau niet wat weet. Als je meer retard met de grootste koeien zegt, maar laat dit retard. Maar pas koos. En mij, nu denk je ook bij niet. Bij niet. Dan ben je een toetpis, wat door. Je met retardpus, dan pas goed dat je eruit ziet. En mij zo niet, dan een break niet laat zien, dan nekken. Nu denk ik dat je. Waarom? Vier per bien, vraiment, hadden we dit kuitaar mooi. Kuitaar mooi, dan mijn zo rizelt nog ons. Mijn zo rizelt nog ons. Mijn kunt denken, mijn akker comprenden. Die was bij facturen. Maar goed hè. Maar goed dat is geleden, hadden we dit troggenen. Troggenen, bieten. Laat zien hoe meneer gaat die bieten moet troggen. Praatse kan dus kunnen zien, som 3 maanden aan mijn kind. Voilà.